Hey, hallo, welkom weer bij een nieuwe video van Esty's Creations. Ik ben Esty en ik neem jullie mee op mijn bullet journal avontuur. Ik ben op dit moment druk bezig met het maken van allemaal pagina's voor mijn 2024 setup. En vandaag ga ik een future log maken. Dat is eigenlijk een soort van kalender die je maakt voor de rest van het jaar waar je alvast verjaardagen, afspraken, dat soort dingetjes in kan zetten. Ik begin zoals altijd met het brushletteren van de titel. Ik ben een liefhebber van groen, dus ook hierin gebruik ik groen. Ik heb een soort van standaard kleurenpalet bedacht die ik wil gaan gebruiken voor al mijn 2024 pagina's. En dit is er eentje van. In het begin van het maken van mijn pagina's zit ik een beetje te twijfelen. Wat ga ik nou precies gebruiken? Ga ik meteen een lijn zetten of ga ik eerst mijn kalenderstickers plakken? En je ziet hier de twijfel al een beetje hoe ik het nou precies wil gaan doen. En dat is omdat ik eigenlijk nooit van tevoren helemaal een plan bedenk hoe ik mijn pagina's wil gaan maken. Ik kies er hier dus dan ook maar voor om eerst een potlood te gebruiken en niet meteen mijn fineliner. Dat omdat ik gewoon net eventjes te veel twijfel heb om direct met pen aan de slag te gaan. Uiteindelijk heb ik dus besloten om eerst de stickers te gaan plakken en dan pas met pen aan de slag te gaan. Deze stickers zijn uit mijn eigen stickerassortiment. Ik heb verschillende kalendertjes gemaakt, zowel Nederlands als Engels. En ook in verschillende kleuren en zelfs ook een set met alle verschillende kleuren bij elkaar. Deze stickers zijn dus ook echt ideaal om te gebruiken in je planner of bij een maandoverzicht, maar dus ook om je future log mee te maken. Nou, hier ben ik aan het uitmeten hoe ver ik ze van elkaar ga doen. En als ik eenmaal besloten heb hoe ik ze wil gaan neerleggen, of hoe ik ze wil gaan opplakken, ga ik ze ook daadwerkelijk opplakken. En je ziet me eigenlijk continu tellen om te zorgen dat alles symmetrisch is. En als die eerste opgeplakt is, dan is de rest redelijk makkelijk ook op te plakken. En dat is het voordeel van werken in een B5. Dan heb je net eventjes wat meer ruimte en daardoor lukt het mij ook om alle 12 op één pagina te doen. Nou, en die lijn die ik dus eerst gezet heb, die vind ik uiteindelijk toch niet nodig, dus die gum ik weg. Dus het is ook maar goed dat ik die niet meteen met een fineliner gezet heb. Nu heb ik weer een van mijn Ohuhu stiften erbij gepakt. En dit is een grijze en er zit een soort van groen tintje in deze grijs tint. Dus hij past echt perfect bij deze pagina. En nu zet ik dus onder alle kalendertjes zet ik een paar lijntjes. Ik sla steeds één blokje over. En hier heb ik nog niet door, maar je ziet een soort van twijfel al. En je ziet me kijken en denken. En ja hoor, ik heb toch. Er zit dus verschil in ruimte in. Nou ja, het is niet anders. Maar goed. Al met al is de pagina wel heel leuk geworden. En ik blader nog eventjes terug om te kijken wat ik dan als extra decoratie wil gaan doen. Heb de juiste gelpennen erbij gepakt. Weer dezelfde twee groene gelpennen. De ene is een metallic en de andere is een glitter. En ik ga dezelfde takjes weer maken om de rest van de pagina te decoreren. Want ik vond het net iets te kaal zonder. Dus ik heb weer de takjes erbij gemaakt. Met het steeltje met de metallic groen en de blaadjes met de glittergroen. Nou, hier moest ik wel eventjes mijn pagina voor draaien.
om de blaadjes gewoon mooi in de juiste richting te kunnen tekenen. En alles bij elkaar heeft het ongeveer 40 minuten geduurd om deze hele pagina te maken. Maar om nou een video van 40 minuten met je, voor jullie te maken, waarin ik echt, waarin je ja, het hele proces in het echte tempo ziet, dat vond ik iets te gortig worden. Dus ik heb hier en daar de boel versneld voor jullie. Nou, kop koffie nog eventjes, die ondertussen koud was geworden. Maar ik vind hem wel zo ongeveer klaar. Ik heb nog wel dat ik, ja, ik hou niet zo van die open ruimtes tussen alles in. Dus ik zet nog eventjes wat hartjes ertussen. Want dat heb ik in de andere pagina's, heb ik ook diezelfde soort hartjes steeds terug laten komen. Dus ook hier laat ik die hartjes weer terugkomen in verschillende kleuren. En natuurlijk komen er ook nog wat stipjes tussen. En ik zet eigenlijk altijd in de open ruimtes een groepje van 3 stipjes bij elkaar. Waarvan ik 1 stipje ook echt op de stipjes van de dots van de journal zet. Dat maakt het ja, voor mij net wat meer af. Ik heb er hier, daar nog wat ja, sterretjes ingezet met de groene gelpen. En dan is hij af. Dat was hem. Dank jullie wel voor het kijken en tot de volgende keer.